Waarom stelde Kennedy maar weinig voor als je zijn charisma wegdenkt? Dit is de Universiteit van Nederland. Ja, beetje ongenuanceerde vraag, want ik wou eigenlijk beginnen met de enquête die nou bijna al beantwoord is. Wie vindt Kennedy een groot president? Misschien wil u daar antwoord op geven met het. Of bent u nou zo ontmoedigd dat u denkt, nou, ik wil niet voor vreemde eend in de bijt doorgaan. En wie denkt dat hij overschat is? Dat zijn iets meer mensen. Ja. Om te beginnen denk ik dat het heel belangrijk is dat we ons realiseren dat iemand die slechts 1000 dagen in het Witte Huis heeft gezeten, pak een beetje 1000 dagen, niet helemaal of helemaal niet de kans heeft gehad te laten zien wat hij als president waard is. Dus een helemaal faire vraag is het ook weer niet. Wij weten niet wat Kennedy gedaan zou hebben als. U weet, Mark Rutte die zegt altijd als je hem een vraag stelt, hoe zou u dit, hoe zou hij dat, dan zegt hij ja, dat allemaal van die als-dan vragen, die beantwoord ik niet. Nou, met Kennedy heb je dat natuurlijk heel erg sterk. En dan speelt vooral de oorlog in Vietnam daarbij een heel belangrijke rol. Bij iedereen die de moord van 22 november 1963 zich herinnert, die dat actief beleefd heeft, is natuurlijk dat dramatische moment blijven hangen op zo'n manier dat je bijna een spontane neiging hebt om die president te betreuren, om hem aardig te vinden, ook om misschien zijn prestaties enigszins hoger aan te slaan dan hij verdient. Dus het nadreunen van de schok vertaalt zich in wellicht een overmatig positief oordeel. Laten we Kennedy, om hem wat beter te kunnen plaatsen, eens vergelijken met zijn voorganger, Dwight David Eisenhower, DDE, oftewel Ike. Eisenhower en Kennedy waren duidelijk vertegenwoordigers van verschillende generaties. Eisenhower, de opperbevelhebber van de geallieerde legers in de Tweede Wereldoorlog. Kennedy was commandant van een heel bescheiden marineschip. Dus het verschil in rang typeert, karakteriseert het verschil in generaties. En Kennedy heeft in zijn campagne van 1960, toen hij het op moest nemen tegen de vicepresident van Eisenhower, dat was de latere president Richard Nixon, maar die werd dus in 1960 door Kennedy verslagen, ook heel nadrukkelijk geprobeerd zijn eigen jeugd, zijn charme en het op een of andere manier daaraan gerelateerde enorme politieke verschil dat hij vertegenwoordigde als je hem naast Richard Nixon zette, uit te buiten. Zijn spindokters, zijn imagomakers, mannetjesmakers, de jeugd, de dynamiek die hij vertegenwoordigde, te laten uitvergroten. En dat was bijvoorbeeld een reden voor hem om in de campagne van 1960 zich al die maanden niet te vertonen op de golfbaan, want hij speelde ontzettend graag en goed golf, maar Eisenhower speelde ook golf en had een beetje het imago van zo'n saaie, zo'n duffe golfspeler. Joep van het Hek die heeft daar ooit grappen over gemaakt. Wat is golf? Nou, dat is in ieder geval niet een heel erg dynamische sport. Dus Kennedy wilde daar niet mee geassocieerd worden. Liet dat graag over aan Eisenhower en diens vicepresident Richard Nixon, die ook graag een golfballetje mocht slaan. Eisenhower wist, toen hij in 1952 voor de vraag stond of hij zich kandidaat stelde voor het presidentschap, niet eens of hij democraat was, dan wel republikein. Hij liet zich door beide partijen het hof maken, heeft uiteindelijk gekozen voor de republikeinse partij, maar als de democraten er eerder bij waren geweest, is het helemaal niet uitgesloten dat hij zou hebben gezegd, oké, ik lever mij met huid en haar aan jullie uit. De grootste fout die Eisenhower heeft gemaakt in die 8 jaar presidentschap, want in 1956 werd Eisenhower met gemak herkozen. Beide keren had hij Adlai Stevenson van de Democratische Partij als tegenstander. Adlai Stevenson, gescheiden, wat in die tijd eigenlijk nog een
een onoverkomelijk nadeel was in het Puriteinse Amerika. Niettemin werd hij kandidaat gesteld. De Democraten dachten dat hij met zijn prestige van vredestichter, hij was een man die zich als heel gematigd in de Koude Oorlog had opgesteld. En de Democraten hoopten dat het Amerikaanse volk genoeg had van de Koude Oorlog en dan voor Stevenson zouden kiezen. Maar beide keren heeft Eisenhower Stevenson met gemak verslagen. Nou, de grootste fout die Eisenhower in die twee termijnen maakt, is dat hij, als de Fransen in 1954 bij Dien Bien Phu vernietigend verslagen worden door de Viet Cong, de Viet Minh die later de Viet Cong gaat heten, dus de communisten in Vietnam, dan neemt Amerika de Franse verplichtingen over. Dat had Amerika beter niet kunnen doen, want het was een moeras, een wespennest. Elke metafoor is daar goed als het maar een metafoor is die uitdrukt dat mensen verstrikt raken in iets waar ze niet meer op eigen kracht uit kunnen komen. Eisenhower en zijn minister van Buitenlandse Zaken John Foster Dulles trappen daarin, zeggen Vietnam is een dominosteen. Als Vietnam valt, dan valt Laos, dan valt Cambodja, dan valt Thailand, dan valt heel Azië wordt dan uiteindelijk communistisch. Dus hier moeten wij de grens trekken. Vietnam mag niet communistisch worden. En in 1954, als de Fransen besluiten dat het genoeg is geweest, zij zijn verslagen, echt in een pitched battle, in een gevecht, dat heel veel Franse militairen het leven kost, dan nemen de Amerikanen dat over. En Eisenhower besluit dan, het regime, dat land wordt gesplitst in het noorden en het zuiden, en in het zuiden komt een regime aan de macht van toch tamelijk dubieuze figuren, althans wat hun democratisch gehalte betreft, ook qua cultuur. Ze zijn katholiek, dat sluit niet heel erg aan bij wat de bevolking wil. Het boeddhisme is heel sterk in Zuid-Vietnam. Dus het is een beetje een typisch westers marionettenregime, maar de Amerikanen steunen deze Ngo Dinh Diem en vooral zijn beruchte broer Ngo Dinh Nu. Steunen zij van ganser harte, omdat zij denken hij is degene die Vietnam voor het afglijden naar het communisme kan behoeden. Nou, de grootste fout die Eisenhower maakt. Iets wat hij heel goed heeft gedaan. Eisenhower is ook de man die tegen het Amerikaanse militaire establishment zegt. Het establishment dat hij kent als militair, de hoogste militair in de Tweede Wereldoorlog, weet natuurlijk precies hoe het militaire apparaat werkt. Weet ook dat de militairen altijd zullen zeggen, laat ons het maar oplossen. Geef ons maar de middelen. Wij zullen dan zorgen dat de vijand verslagen wordt. Eisenhower weet dat de vijand niet met militaire middelen verslagen wordt. Hij weet dat je de vijand alleen duurzaam kan verslaan met politieke middelen. Dat je op korte termijn een militaire overwinning kunt boeken, maar dat die gevolgd moet worden door een politieke overwinning. Anders dan is die militaire overwinning uiteindelijk zinloos. En een van de goede dingen die Eisenhower doet, is dat als de Fransen en de Britten in 1956, geholpen door Israël dat uit het oosten een aanval lanceert op het Suezkanaal, de Fransen en de Britten komen met parachutisten naar de Suezkanaalzone om Nasser een lesje te leren. Nasser heeft het Suezkanaal genationaliseerd voor Egypte, claimt dat, van dat is van ons, wij willen de revenue van de maatschappij die nu de tolgelden int. En wij zullen dat wel even oplossen door Nasser militair ter plaatse te verslaan. En zij verwachten dat Amerika, geleid door de gedachte dat Nasser een crypto-communist of een echte communist is, onmiddellijk de Fransen en de Britten zal steunen. En dan zegt Eisenhower, tot verbijstering van heel veel Europeanen, ik doe dat niet. Ik steun jullie niet, want wat jullie doen is fataal voor het imago van het Westen in de derde wereld. Eisenhower beseft als Amerikaans president, eigenlijk als eerste van al die presidenten, dat de derde wereld het terrein is waar de Koude Oorlog zal worden gewonnen of zal worden verloren. En hij zegt, als ik nu achter jullie ga staan, dan zullen in de rest van de derde wereld, waar men heel solidair zich voelt met Nasser, zal iedereen zich afkeren, niet alleen van de Fransen en de Britten, maar ook van ons, omdat wij jullie steunen. Dus wij steunen jullie niet.
Amerika is de gebeten hond in Europa. Maar Eisenhower heeft het goed gedaan. Dus het feit dat hij ook in Nederland, er zijn cartoons in Nederland van een tekenaar, Eppo Doeve. Sommigen van u weten wie hij is. Een bekende politieke tekenaar voor Elsevier, Huis aan Huisblad in Wassenaar en dat soort steden. Rechts dus, conservatief. Maar in ieder geval, heel verbazingwekkend, ineens heel erg anti-Amerikaans. En hij schildert Amerika af als het land dat de Europeanen in de steek heeft gelaten. Uncle Sam zit, want er komen autoloze zondagen, het Suezkanaal is gestremd, kunnen geen schepen meer doorheen, er kan geen olie meer worden ingevoerd, kortom crisis. En Amerika is daar de gebeten hond voor, want Amerika, als Amerika ons geholpen had, was die olie nog wel naar Europa gevloeid. En dan wordt Uncle Sam afgeschilderd als de pomphouder die het krantje zit te lezen. En wat leest hij? Hij leest het charter van de VN. Nou, ergere lectuur bestaat natuurlijk niet. Het handvest van de Verenigde Naties met al die opsommingen van rechten, vuurrechten, abstracties. Nee, het komt aan op macht. Amerika had hier zijn macht moeten tonen. En dat arme gezin in de auto Europa kan niet tanken en staat stil omdat er geen benzine meer is. Nou, Kennedy moet dus alles belichamen wat Eisenhower niet is. Maakt politiek kabaal rond het thema dat Eisenhower de boel heeft verwaarloosd. Hij beseft ook dat de derde wereld de toekomst zal uitmaken. Maar hij vindt dat dat toch in 1956 veel te ruw is gegaan. Dus hij probeert ook betere relaties, vooral met Groot-Brittannië aan te knopen en ook met generaal de Gaulle, die sinds 1958 in Frankrijk aan de macht is, de relaties te verbeteren. Hij maakt heel veel politiek misbaar rond het feit dat er een technologische achterstand is. De Sovjets hebben een hond in de ruimte gebracht. Hebben intercontinentale raketten. Amerika heeft dat allemaal niet. Dus die technologische achterstand is ook het gevolg van de slapte van Eisenhower, die niet beseft dat je moet investeren in de wetenschap enzovoort. Dat zijn allemaal dingen die Kennedy aanvoert in de campagne van 1960. Wij gaan het anders doen. Nou, deze dynamiek van Kennedy, de poster van Kennedy, de mensen voor de jaren 1960, dat buit hij uit. Het lukt allemaal bij de kiezer, maar heel nipt, want de overwinning die Kennedy boekt in 1960, dat is een heel kleine overwinning, want het publiek ziet eigenlijk, als ze serieus kijken naar wat die kandidaten te bieden hebben, nauwelijks verschil tussen de een en de ander. Kennedy wordt president. Waar hij goed in is, is soft power, dus de macht van Amerika verbreiden met zo'n speech als Ich bin ein Berliner. Hij stelt zich heel strijdbaar op als het gaat om de relaties met de derde wereld. Dan bouwt hij dus voort op het fundament dat Eisenhower al heeft gelegd. Maar, en dan is er natuurlijk de Cuba-crisis waarin hij zijn tanden laat zien. De hele wereld kijkt toe van oh jee, oh jee, oh jee, wat gaat hier gebeuren? Maar het is wel een Amerikaanse overwinning. Maar Vietnam, dat is de erfenis waarvan Lyndon Johnson uiteindelijk het slachtoffer wordt. Wij weten niet wat Kennedy gedaan zou hebben als hij tijd van leven had gehad, als hij president was gebleven. Maar zijn strijdbare woorden van 1961 in die inaugurele reden van we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, oppose any foe, support any friend, dat geeft aan een bijna blanco check voor iedereen die het gevaar van het communisme aanvoert om de Amerikanen te vragen te helpen. Maar als Kennedy begraven wordt, dan staat de wereld verbijsterd toe te kijken. Per saldo denk ik een weinig effectieve president. Aan de andere kant dus, ik zei het, in 1000 dagen kan je niet alles laten zien. En ik eindig straks in het vijfde college met het grootste schandaal in de Amerikaanse geschiedenis van de 20e eeuw. De affaire Lewinsky.